Ik ben Frank Smit uit Sloderup, Noord-Holland. We hebben een bedrijf maatschap met mijn vrouw en twee zoons. En we doen veehouderij, we hebben wat akkerbouw, loonwerk en foragehandel. Droog, erg droog, veel stof en kluiten. We hebben een voorjaar met heel veel kluiten, we hebben helemaal geen winter gehad. Dus het komt gigantisch op de machines aan. We hebben hier eigenlijk, we zitten in de Wieringermeer en de Wieringermeer is heel erg bont wat dat betreft. Van zand, zavel, lichte klei tot zelfs zware klei aan toe. Dus we hebben eigenlijk allerlei verschillende grondsoorten. Dus het is altijd een beetje compromis sluiten. Ja, Kopweg moet zo fijn mogelijk saaibed achterlaten. Toch zoveel mogelijk fijne grond om het zaadje in te liggen. Goed egaliseren met een egalisatieplaat die je goed af kan stellen. Om een mooie toplaag te creëren voor een goed zaaibed. Afhankelijk van het soort zaad. Het hele uien bijvoorbeeld, dat is een heel fijn zaad. Dan moet je echt een heel ondiep fijn zaaibed hebben. Suikerbieten kan iets grover. En als we voor maïsland klaarmaken, is grover zaad, kan het ook iets grover leggen. Dus afhankelijk van het zaad is het belangrijk om het goed af te stellen. Nou, dat is afhankelijk van wat we gaan zaaien. Uien is heel ondiep. Dan praat je echt over, moet je eigenlijk proberen 2 centimeter, 1 tot 2 centimeter. Suikerbieten kan iets dieper, 3. Maar mais kan je wel een centimeter of 5-6 loshalen. En als je aardappelplanten gaat losmaken, dan praat je echt wel over 10-15 centimeter. Dat is ook weer afhankelijk van de doelstelling die we hebben. Ja, een brede kopweg, want vooral dat zeg ik door deze omstandigheden, een verschrikkelijk natte winter gehad, helemaal zonder vorst. Echt helemaal geen vorst gehad. En met een hele slechte natte herfst gehad. Dus de structuur van de grond is dramatisch slecht dit jaar. Dus om het zaaibed fijn te krijgen, moesten we heel erg langzaam rijden. Voor toch een knap zaaibed. Dus we zochten dat eigenlijk in de breedte, waar we een bredere machine hebben. Om toch nog een beetje op te kunnen schieten. We moesten wel 140 meter maïsland klaarleggen. Dus dan zat je toch wel, ook wel even enkele uurtjes op. Dus we wouden een brede machine. En een sterke machine die heel blijft. Nou, we hebben al ervaring met Kuhn. We rijden al, ik denk dat we al 15 jaar een kopweg hebben van Kuhn. En ook hooibouwwerktuigen. En die kopweg heeft al heel wat tanden versleten. Maar voor de rest de tandwielkast en dergelijke, de lagers, daar hebben we eigenlijk nog nooit geen trammeland mee gehad. Dus ja, eigenlijk die hebben ze eigenlijk wel bewezen. Zodoende komen we toch weer terug bij Kuhn. Ja, de verstelling dat is toch wel erg prettig. Het zat er eigenlijk standaard op, de rolverstelling. En de klepverstelling hydraulisch vanuit de trekker. En omdat we ook hele wisselende grondsoorten hebben en ook hele verschillende grondsoorten per perceel, kan je toch wel heel mooi bijsturen met de diepte. Met de zwaarte van de grond om de klep en de rol te verstellen. Dus dat is toch wel een hele prettige bekomstigheid, zeg maar. Nou ja, dat hadden we eigenlijk ook wel best wel hoog ingeschat. De folders en wat je ervan zag, er stonden wel hele zware trekkers voor. Maar wij hebben eigenlijk op het maaisland alles gedaan met een trekker van 180 pk. En dat ging echt prima. Ja, dus dat viel me eigenlijk mee. Deze die er nu voor staat is 240, nou, dat is echt ruim voldoende. Met 180 ging het ook echt goed. Ja, prima.
grote akkerbouwbedrijven en loonbedrijven.